Het gaat me om de dingen te doen zoals ik denk dat ze goed zijn. Daar gaat het om. En als dat tot gevolg heeft dat je je van de groep moet afsplitsen, dan moet je natuurlijk goed over nadenken, maar dan moet je dat doen. Ja, we hebben bij ons bedrijf ingezet zeg maar, op verbreding. En niet alleen in één enkel product heel groot maken. In de kostprijs verlagen. Nee, wij zoeken een toegevoegde waarde, betere kwaliteit, rechtstreekse verkoop, beleving aan de mensen meegeven. Het moet gewoon goed zijn, dat is het allerbelangrijkste. En vervolgens kijken wat het kost. En ik denk dat dat de juiste volgorde moet zijn. Als dit de richting is waar we heen gaan, dan ben ik een voorloper, ja, dat klopt. Maar dat zal de toekomst moeten uitwijzen. Kijk, ik geloof erin, daarom zet ik die stappen. Maar ik ben natuurlijk niet iemand die in de toekomst kan kijken. Dat is altijd het beste, je gevoel volgen. En je eigen weg gaan, je eigen dingen bedenken. En dan krijg je vernieuwing, dan ben je goed in het ondernemen. Ja, Gulpel heeft dat zeker gedaan. Dat is toch wel duidelijk, denk ik. Zij zijn echt hun eigen weg gegaan. En dat was in het begin heel moeilijk. En dat is ook mooi van een familiebedrijf. Die ruimte heb je dan. Je hebt geen aandeelhouders die in je nek zitten te hijgen om binnen korte termijnen bepaalde financiële doelen te behalen. In zoveel jaar werpt daar wel zijn vruchten af. En dan zie je dat het toch geloond heeft, al die moeite en die energie. Ja, ik voel je wel trots van, nou, zo'n mooi product, daar mag ik aan meewerken. En ja, dat is prachtig. Ik weet hoe het gaat, hoe mensen hun best ervoor doen. En nou, dat smaakt dan 2 keer zo goed, denk ik, ja.